Zo hier opnieuw de mogelijkheid voor de afslag. Antwerpen F41. Natuurlijk als je in Sint-Niklaas bent kan je direct de F4 nemen. Hulst rechtdoor F411 en dan de linkerkant van de F41 Stegene Zalzaten. Ja. Hier is dan een bijzonder lastig punt. Dus aansluiting voor de E34. En dus daar heb je geen voorrang met de fiets. Bijvoorbeeld bepaalde locaties van Sint-Niklaas heb je dus voorrang in het begin van die overhangen. Zo, ik nader hier het nieuwe gedeelte. Dus hier boven mij de E34. Snelle verbinding tot Antwerpen, op de andere kant Zalzaten, Brugge. En dus hier met de fiets ook bijzonder snel tot het grenspunt met Hulst, Nederland.
Zo, welkom in de Klinge. Ik ga nog even tot het grenspunt. Dus dit is de recente vernieuwing van de F411 tot het grenspunt met Hulst Nederland. Maar niet te vergeten, nog altijd wel een kleine 4 kilometer tot de stad. Dus we zouden toch graag zien dat deze betonnen route op het grondgebied van Nederland kan verlengd worden. Maar dus hier kom ik terecht in een bos. En dan verder is het natuurlijk een bosweg. Ook het tweede gedeelte, een moeilijk fietspad. Daarmee belangrijk is dit verlengen tot de stad. Zou ideaal zijn voor iedereen. Dus ik ga nu terug via de andere grenspunt van Kapellebrug. welkom in Nederland.
winkelcentrum van Huls terug volle bakken zie. Je ziet dat hier dus zelf bij regent. Het is bijzonder interessant, want dicht bij België en het is overdekt. Die boodschappen doen, dus altijd wel interessant. Zo, ik ga mijn route verder nu via het Michelenstadspad.
dat was terug de route tot de volgende